van de dingen die men hoopt en een bewijs van de zaken die men niet ziet. Hierdoor immers hebben de ouden een goed getuigenis gekregen. Door het geloof zien wij in dat de wereld tot stand gebracht is door het woord van God en wel zo dat de dingen die men ziet niet ontstaan zijn uit wat zichtbaar is. Door het geloof heeft Abel God een beter offer gebracht dan Kaïn. Daardoor kreeg hij een getuigenis dat hij rechtvaardig was. Dit heeft God met het oog op zijn gaven getuigd. En door het geloof spreekt hij nog, terwijl hij gestorven is. Door het geloof werd Henoch weggenomen, opdat hij de dood niet zou zien. En hij werd niet gevonden, omdat God hem weggenomen had. Voor zijn wegneming kreeg hij namelijk het getuigenis dat hij God behaagde. Zonder geloof is het echter onmogelijk God te behagen. Want wie tot God komt, moet geloven dat hij is en dat hij beloont wie hem zoeken. We lezen dat zover uit Gods woord. De kerntekst voor vandaag, het is niet dat we die hele tekst gaan bestuderen, maar die we wel als een rode draad door thema zien lopen, is vers 3. Door het geloof zien wij in dat de wereld tot stand gebracht is door het woord van God. En wel zo dat de dingen die men ziet niet ontstaan zijn uit wat zichtbaar is. Tot zover de lezing uit Gods woord. Vader, we vragen om uw leiding, om uw zegen in alles. Wat hebben wij u nodig? Stap voor stap achter u aan te gaan. Ook met deze prediking. Dank dat u alles in orde maakt, Heer. We stellen onze hulp en verwachting alleen op u, Heer. Ondanks alles wat erop af kan komen. Maar we gaan staan in uw naam en in uw kracht. In Jezus' naam. Amen. Geliefde broeders en zusters, we hebben een paar weken geleden gesproken over de kracht van verbeelding. En voor degenen die er toen niet bij waren, we hebben toen gezien hoe belangrijk het is dat we een voorstelling maken van datgene wat we willen bereiken. En dat we vervolgens geloven dat we dat in Gods kracht ook kunnen bereiken. En dat heeft niks te maken met occulte dingen. Ik heb toen ook uitgelegd dat binnen de spirituele stromingen dit ook wel op een negatieve manier is afgepakt, zeg maar. Als ze dat in ieder geval ze hebben geprobeerd om het van ons gelovigen af te pakken. Maar als we naar Gods woord kijken, we zullen er straks ook weer prachtige voorbeelden van zien. Dan zien we dat het in de Bijbel veelvuldig voorkomt. We hebben geloof in de Heer Jezus Christus nodig. Dat is heel belangrijk. En dan is het ook heel belangrijk om dat geloof te richten op de God die ons de dingen wil geven die we nodig hebben. En de Bijbel geeft daarin alle ruimte. Alles wat je nodig hebt, zegt de Bijbel, mag je vragen. En geloof dat je het hebt ontvangen. En je zult het ook daadwerkelijk ontvangen. Dat is nogal een tekst. Alles, zegt de Heer Jezus. Dus dat zijn geweldige beloftes. En vandaag krijgen we belangrijke sleutels hoe we dat dan ook daadwerkelijk in ons leven kunnen zien. Als we het hebben over het geloof, dan is het apart dat wij met z'n allen hier op een vrije zaterdag bij elkaar zijn. Op grond van een boek. Hier zo, ja, behoorlijk wat gelezen, dus heeft zijn beste tijd een beetje gehad, zo te zien aan het uiterlijk. Maar wij gebruiken een boek en daar is alles wat we geloven, is daarop gericht en komt daaruit voort. Moet je eens over nadenken hoe bijzonder dat eigenlijk is. Er zullen maar weinigen zijn die daadwerkelijk de Heer Jezus hebben gezien, in levende lijven sowieso niet, want hij is 2000 jaar geleden al van ons heen gegaan. Je hoort nog wel van mensen die dromen hebben over Jezus. Maar wie ziet nou echt God en wie ziet nou echt Jezus en wie heeft nou al die wonderen gezien die in de Bijbel staan? Niemand. Al die verhalen, niemand was erbij. En toch geloven we dat het de waarheid is. Hoe komt dat? Je ziet het in je gedachten, in je hart. Geloof je dat het de werkelijkheid is. Anders ga je hier niet op je vrije zaterdag zitten. Dan heb je weer wat anders te doen. En dat is eigenlijk heel opmerkelijk, want wij geloven in een boek dat
eeuwen oud is. Niemand kan het bewijzen. We geloven in de hemel, we geloven in de hel. Terwijl we daar nooit geweest zijn, er is niemand van teruggekomen. Ja, je hebt wel bijna doodervaring en dat soort dingen en allerlei verhalen van mensen die daarover vertellen. Maar daadwerkelijk mensen die daar geweest zijn, overleden zijn, een paar weken in het graf hebben gelegen en teruggekomen zijn om het te vertellen, dat is er niet. En toch geloven we het. We lezen in de Bijbel over de hemel. En je stelt je daar iets bij voor. Iets met licht en mooi en natuur. En ja, we zullen daar allemaal een eigen voorstelling van hebben. Maar niemand is er geweest en toch geloven het. Hoe komt dat? We verbeelden het ons ook. Als ik het woord hel noem, dan wil je eigenlijk niet over nadenken. Maar dan zie je vaag iets, althans ik heb dat, dan zie je vaag iets van vuur en donkerte en narigheid. En als je het woord hemel hoort, dan heb je daar een voorstelling van enigszins. Als je denkt aan de Heer Jezus, aan het kruis, dan heb je daar een voorstelling van. Even los van die beeldjes die overal in omloop zijn. Maar je hebt daar zelf misschien een beeldenis van. Misschien heb je een keer een film gezien dat je daar een beeldenis van hebt gekregen. En dat geldt ook voor de hemelse zegeningen die God ons wil geven. Staat in de Bijbel dat God ons wil zegenen met hemelse zegeningen. Ja, wat zijn dat dan? Je kan ze niet eens zien. Je kan het alleen maar geloven. Dat je gelooft dat als je Christus volgt, dat je dan gezegend bent met alle hemelse zegeningen. Maar je ziet het niet. Maar je gaat het wel in de loop van je leven, als het goed is, merken. Zeg, oh, dat was een zegen. Dat was een zegen. Dat was God in mijn leven. Dat was God in mijn leven. Dat zijn van die dingen dat ik een paar jaar geleden ging verhuizen naar, of in Arnhem nog ging verhuizen naar een andere locatie. Degenen die een beetje wat van de achtergrond weten, die weten hoe moeilijk het was om een huis te krijgen. Eigenlijk onmogelijk. En God geeft dan op het laatste moment een huis. En ook nog eens op steenworp afstand van mijn kantoor. Had ik nooit kunnen bedenken. En dat ging via contacten en het een kwam bij het ander. En wat God dan ook nog eens zo leidt, is dat Mirjam solliciteert op een baan. En waar blijkt ze terecht te zijn? Ook op steenworp afstand van het kantoor en van mijn huis. Waardoor het allemaal zo bij elkaar komt. Dat zijn Gods zegeningen, maar die kun je niet zien. Het is net als de wind. Je kunt de wind zelf niet zien, maar wel de effecten van de wind. En de effecten van de zegeningen. Die kun je wel zien. En dat geldt ook voor ons geloof in God. Geliefd, als wij geloven in God, we hebben het net gelezen, dan moet je geloven dat Hij er is en dat Hij een beloner is van degene die Hem zoeken. Dus het begint ermee dat je gelooft dat Hij er is. En daar kan ik niks aan veranderen. Dat is iets wat je wel doet of hebt of niet doet of niet hebt. Je hebt mensen in de wereld die geloven gewoon absoluut niet in God. En je kan er van alles over zeggen. Je kan wonderen vertellen. Ik was laatst bij mensen op bezoek. En vertelde ik van een wonder. En ik kon het ook nog laten zien met een appje, met een getuigenis. En ja, ik wou dat dan toch even laten zien. Misschien niet goed, weet ik niet. Maar ik wou het dan toch even laten zien. Ik zeg, joh, jullie geloven nou niet in God. Maar kijk nou eens, hier. En het was ook net dat iemand toen even belde voor gebed, omdat het niet goed ging. En het was toen ik net bij die mensen was. Ik zeg, kan ik even weglopen? Ja, dat was goed. En God gaf daar gelijk een wondertje. Ja, of een wondertje moet ik het niet eens noemen. Een wonder. En dat werd bevestigd met een appje. Ik zeg, kijk. Oh ja, nou, dan krijg ik wel zo'n duimpje omhoog. Met zo'n appje. Maar dat was het dan ook. En ik vertelde er nog wat over. En dan kreeg ik, oh ja, ja, ja. Ja, fijn voor jou. Ja, dat een beetje. Hoor je het ook wel eens? Fijn voor jou. En je zou zo graag meer willen vertellen. En daar begint het mee. Je moet geloven dat God is. En dat Hij een beloner is van degene die Hem zoeken. Dus het begint met je voor te stellen dat God er is. Er staat een prachtige tekst in de Bijbel over dat voorstellingsvermogen. En dat is op Psalm 16, vers 8. Ik heb hem in een eerdere preek ook al eens genoemd. Maar
Het is zo mooi. We blijven maar een paar keertjes noemen. Kijk eens wat hier staat. Hier doet deze gelovige, David doet het hier ook. Hij ziet God niet, maar hij maakt er wel een voorstelling van. Een verbeelding. Want hij zegt hier, ik stel mij de Heere voortdurend voor ogen. Dus hij zegt, hij ziet God natuurlijk ook niet, maar hij zegt, in mijn gedachten, in mijn ziel, in mijn denken, stel ik mij de Heere voortdurend voor ogen. Ik denk de hele tijd dat God bij me is. En dan kan hij gewoon zeggen in geloof, omdat hij aan mijn rechterhand is, wankel ik niet. Hoe weet hij nou dat God aan zijn rechterhand is? Omdat hij voortdurend de Heere voor ogen stelt. Weet je, dit is... Ik ben zelf ook nog maar aan het begin om dit te ontdekken. Maar ik ben er wel enthousiast over. Ik hoop dat ik jullie kan meenemen. Dit is niet zomaar een preekje. Dit is een geestelijke les die u krijgt. Probeer hem te pakken. Dit is echt... Misschien moet je het een paar keer horen. Geef niks. Dan denk ik, oh, waar had die man het ook weer over? Dit heb ik nog nooit gehoord. Ik had dit ook nog nooit gehoord. En nu begin ik het een beetje te leren. Maar zo begon het ook met genezing. En er werden ook heel veel mensen genezen. En zo begon het ook met bevrijding. En er werden ook heel veel mensen bevrijd. Dus ik wil dit mijn eigen maken. Snappen jullie dit? Ik stel de Heere mij gedurig voor ogen. Dus je gaat voortdurend nadenken dat God bij je is. En dan moet je in geloof vervolgens zeggen, omdat hij aan mijn rechterhand is. Hoe kan hij dat weten? Ziet hij dan God als zijn rechterhand? Nee, want niemand heeft ooit God gezien. Hij stelt wel voor ogen het goddelijke wezen. Wil die zeggen dat je gaat nadenken over een oude man met een baard of zo? Zo moeten wij niet denken over God. Dat mag niet, dat is niet de bedoeling. Het is ook niet de werkelijkheid. Zo ziet God er niet uit. Als een of andere Sinterklaas. Heeft er niks mee te maken. God is geest. En wie hem wil aanbidden, moet hem aanbidden in geest en waarheid. Maar je mag hem wel voor ogen stellen. En als je dat moeilijk vindt, dan mag je nadenken over de Heer Jezus, want die is mens geworden. Dan denk je maar na over de opgestaande Heer. Dat is makkelijker. Dan mag je nadenken over een mens. God werd mens. Komt later wij aanbidden die koning. En dan stel je hem voortdurend voor ogen. En dan weet je, door het geloof, hij is aan mijn rechterhand. En daarom wankel ik niet. Gemeente, je kan ook op een verkeerde manier verbeelden. Dat kan. Dat kan in bepaalde zonden zijn. Je kan fantasieën hebben over een ongoddelijke relatie. Je kan onreine fantasieën hebben. Ja, dan heb je ook een verbeelding. Maar dat is een verkeerde verbeelding. En ook, dat zie je ook in allerlei culturen, dan hebben ze een verkeerde verbeelding van God gemaakt. Want wat gebeurt er dan? Dan gaan ze afgodsbeelden maken. Ik had gisteren, je bent natuurlijk zo'n preek aan het voorbereiden. En dan, ik ga zijn naam ook niet eens noemen, want de Bijbel zegt, wees maar terughoudend met het noemen van afgodsnamen, dus hoeft ook eventjes niet. Maar ik zag een afschuwelijk beeld, die komt uit het hindoeïsme, jullie kennen hem denk ik wel. Een beeld van een mens, gewoon een mensenlichaam, met een olifantenkop. En die beelden die zijn ook nog eens helemaal in plaatjes uitgewerkt. En op een gegeven moment zag ik zelfs datzelfde wezen met bloed hier in de handen. Wat dan een beetje deed denken aan Christus. En dan een mensenlichaam met een olifantenkop. En dat was ook een vloek vanuit die godsdienst, want hij was ongehoorzaam geweest, die God met een kleine g. En als straf kreeg hij een olifantenkop. En die wordt dan vereerd. Overigens, naast de miljoenen anderen, ik geloof dat ze 3 miljoen goden hebben binnen het hindoeïsme. Dit is er een eentje van. Je kan dus ook op een verkeerde manier een verbeelding maken van God. En al die afgodsbeelden, typ maar eens het woord afgodsbeelden in. En je krijgt uit Afrika en overal culturen, krijg je duizenden beeldenissen van verkeerde voorstellingen
afbeeldingen, verbeeldingen van God. Hij zal er zo wel ongeveer uitzien. Maar het is afschuwelijk. En de Bijbel zegt, die zegt het ook, dat mensen op een verkeerde manier God kunnen verbeelden. Romeinen 1 vers 23 zegt, mensen die God niet kennen, die hebben de heerlijkheid van de onvergankelijke God vervangen door een beeld dat lijkt op een vergankelijk mens. Op vogels, op viervoetige en kruipende dieren. En hij had erbij kunnen zetten en op die lelijke olifantenkop vanuit het hindoeïsme. Ja, dus hier staat het, hè. Mensen die God niet kennen, die gaan die heerlijkheid van God en die onvergankelijkheid van God op een verkeerde manier afbeelden. Dat begint in hun denken. Want je hebt niet zomaar een afgodsbeeld. Je gaat er eerst over nadenken. En dan denken ze na over zo'n afgodsbeeld. Ja, hoe zullen we gaan maken? Die moet bepaalde eigenschappen, bepaalde kenmerken hebben. En dan denken ze aan een vergankelijk mens. En ze denken aan dieren. Nou, dat klopt precies. We zien het overal. De Israëlieten deden dat al. Oh, we maken een beeldenis van God. Ja, hoe ziet hij eruit? Weten we niet. Laten we dan maar een gouden kalf maken. Waarom een gouden kalf? Ja, in ieder geval een rein dier. De gemeente, de Bijbel zegt dat dat verkeerd is. Daarmee haal je de heerlijkheid en de onvergankelijkheid van God omlaag. Je kunt dus, dit is mijn punt, je kunt dus op een verkeerde manier verbeelden in je hoofd. Als jij naar de dokter gaat en je krijgt te horen, meneer, mevrouw, je hebt kanker. Het is misschien wel te behandelen, maar we gaan een zware chemokuur erop zetten. En dat kan betekenen dat je haren gaan uitvallen. Wat doen de meeste mensen? Die gaan dan vast naar de pruikenwinkel om te kijken of ze wat kunnen gaan bestellen. En ik zeg er niks spottends over, want het is verschrikkelijk. Ik heb wel eens een documentaire gezien van een mevrouw die zag haar haren allemaal uitvallen. Dikke tranen. Op een gegeven moment hebben ze maar besloten om het kaal te scheren. Ik zeg er niks lelijks over. Begrijp me goed. Maar wat doe je als je dit te horen krijgt? Wat voor verbeelding ga je dan maken van jezelf? Als je zo'n boodschap krijgt van de dokter, ga je van jezelf alvast een verbeelding maken dat je voor de spiegel staat en dat je kaal bent? Ga je van jezelf een verbeelding maken dat je uitgemergeld van de kanker aan het zuurstof ligt? Dat doen de meeste mensen die dit te horen krijgen. Als je te horen krijgt, je hebt kanker, dan gaan mensen van zichzelf een beeldenis maken van een kankerpatiënt. Als mensen van zichzelf te horen krijgen in bepaalde kerken, je bent een zondaar tot de dood. Dan gaan mensen van zichzelf een beeldenis maken dat ze een zondaar zijn tot de dood. Wat doet een zondaar? Die gaat zondigen. Want ja, ik ben toch maar een zondaar tot de dood. Hoe zien wij onszelf? Wat gaat een overwinnaar doen? Als hij zingt, wij zijn meer dan overwinnaars. Ja, wat gaat hij doen? Die gaat overwinnen. Dat is beeldenis wat je maakt op grond van Gods woord. En daarom is dit zo mooi dat David zegt, ik stel mij de Heere voortdurend voor ogen. Hij is aan mijn rechterhand. Hoe weet hij dat? Hij gelooft het. En daarom zegt hij, ik wankel niet. We hebben toen dat voorbeeld gezien van Jozef. Die kreeg dromen van God. Ik ben zo dankbaar dat ik dit woord mag brengen. En dat is een goed vertaald woord ook daar. Mooi, prijs God. Halleluja. Daar wordt wat geworsteld. Ik hoop dat ze wat meekrijgen. Maar Naomi doet super de best. Echt. Complimenten. Geweldig. Maar Jozef, die kreeg dromen van God. En dat was zijn verbeelding. En dat waren een beetje aparte dromen. Ik heb er toen over gepreekt. Luister maar terug. Een beetje aparte dromen. Maar het kwam hierop neer. Mijn familie, die zal voor mij gaan buigen. En veel meer mensen gaan voor mij buigen. Hoe weet ik niet? Maar dit gaat gebeuren. Die droom heb ik gehad. En dan ging dat overal vertellen. Weet niet of dat handig was dat hij dat deed. Maar goed, had hij gedaan. Hij ging het overal vertellen. En uiteindelijk, hij geloofde God.
Hij geloofde God, hij geloofde deze dromen zijn niet verzonnen, zijn geen bedrog. Dit zijn dromen die ik van God zelf heb gekregen. En door dik en dun, door moeite of zorgen heen, God gaat ervoor zorgen dat die dromen gaan uitkomen. Daar hield hij hem vast. En hij komt in de gevangenis terecht. Hij komt eerst in de put terecht, wordt hij als slaaf verkocht, komt in de gevangenis terecht. Niks leek erop dat hij die dromen zou zien verwerkelijkt worden in zijn leven. Niks. En hij maar nadenken over die dromen in de gevangenis. En hij bleef gewoon zijn best doen en hij bleef God dienen. En hij bleef trouw aan God. En hij bleef trouw aan Gods woord en aan Gods belofte. En hij kreeg het. Geliefde, ik zou dat in een schemaatje willen weergeven. En dan zie je eigenlijk wat ik een beetje bedoel. Heb je die ook nog gevonden, die foto? Of die dat tekening? Ja, kijk. Als we bovenaan in ons leven het woord van God hebben staan. Wat God over ons zegt. Wat God belooft. Ook al zien we het nog niet. En we gaan dan vervolgens een verbeelding maken. In ons denken. Van datgene wat God ons toezegt en belooft. Datgene wat we geloven dat God dat wil bereiken in ons leven. En we gaan dat vervolgens geloven. Dan wordt het werkelijkheid. Dit is de sleutel. Dit plaatje moet je eigenlijk niet vergeten. Ik probeer dit in mijn leven ook toe te passen. Soms met hele knullige dingen. Ik ben ook nog maar net op weg. Dus ik sta hier niet hooghartig te praten. Maar ik heb nou echt, ik denk 5 weken een last van mijn luchtwegen. Het is echt storend. En ik weet het is geen doodziekte, maar het is wel heel vervelend. En ik heb er elke dag last van. En ik ben dit nu ook aan het toepassen. Ik wil voor mezelf verbeelden dat ik gewoon weer helemaal gezond ben. En ik spreek dat ook uit. En ik heb dat woord van God, want het woord van God zegt, door zijn striemen ben ik genezen. En ik heb het geloof, die zegt ik geloof dat datgene wat God zegt dat het waar is. Die drie bij elkaar zorgen ervoor dat het geëffectueerd wordt. Als we dit gaan snappen, dan zegt hier Jezus, dan kun je bergen verzetten. Als Jozef dan zegt, ik ben nu nog geen koning, bij lange na niet. Ik zit in een smerige kerker terwijl ik niks gedaan heb. Maar hij denkt na over wat God gezegd heeft. Daar is het woord van God. Dat houdt hij vast. En hij gelooft het. Hij houdt het vast. Dat is het geloof. En hij denkt na over die droom die hij gezien heeft. O Heer, ik zag mezelf als onderkoning en iedereen boog voor mij. Hoe kan het ooit? Maar ik geloof het. Want uw woord is de waarheid. En binnen in een mum van tijd gebeurde het. En kwam het tot aanzijn. En dat is wat Hebreeën, daarom hebben we dat vers gelezen uit Hebreeën 11, vers 3. Wat daar staat, door het geloof zien wij in dat de wereld tot stand gebracht is door het woord van God. En wel zo dat de dingen die men niet ziet zijn ontstaan uit wat zichtbaar is. Eigenlijk is hetzelfde principe al vanaf de schepping werkelijkheid. Want God had helemaal niks in het begin. Ja, God heeft alles. Maar op aarde had hij helemaal niks. Of was er helemaal niks, zo moet ik het dan zeggen. Op de aarde was er niks. De aarde was woest en ledig. We weten niet wat daarvoor is geweest. Kun je interessante gesprekken over hebben. Wat was er dan daarvoor? Waren daar toen die dinosauriërs misschien allemaal die daarna niet meer waren? Dat laten we even rusten. Maar in ieder geval, er was niks. De aarde was woest en ledig. Het enige wat God had, was zijn woord. En God zei, God sprak. Daar zijn licht. En er was licht. Hij moet een voorstelling gemaakt hebben van licht. Want ja, daar zijn licht. Ja, wat is licht? Ja. Als God zegt, daar er moeten planten en bomen zijn met fruit eraan en noem maar op. Moet God daar een voorstelling van hebben gehad, een verbeelding van hebben gehad. Zo moet het gaan worden. Hij spreekt en het is er. Hij gebiedt en het staat er. Hij verbeeldt het. Hij spreekt zijn woord.
Ja, geloof heeft God niet nodig, want hij is een en al woord en geloof en alles. Hij hoeft maar te spreken en het is er. Hij weet dat wat hij spreekt, dat werkelijkheid wordt. Dus geloof heeft God niet nodig. Maar hij spreekt en het is er direct. Hij verbeeldt het. En dat wat hij spreekt, wordt in die verbeelding... Door het spreken wordt die verbeelding werkelijkheid. Johannes 1 vers 3 zegt het zo mooi. Alle dingen zijn door het woord gemaakt. Dat is een geestelijk principe. Dat geldt ook voor ons. Wij zijn geen God. Wij creëren in die zin niet de aarde of zo. Wees maar niet bang dat ik net als New Age ga zeggen. Ja, we zijn allemaal een beetje God. Wees maar niet bang. Heb ik niks mee te maken. Dat is totaal niet wat ik bedoel. Wat ik bedoel is dat wij geschapen zijn naar het beeld van God en naar zijn gelijkenis. Dat staat gewoon in Gods woord. God schiep de mens naar zijn beeld en naar zijn gelijkenis. Waardoor wij dat scheppende vermogen van God hebben geërfd, van God hebben ontvangen. Niet in de zin dat wij aardappels kunnen scheppen en dat wij levende wezens kunnen scheppen, dat soort dingen. Dat niet, maar wij kunnen wel scheppen datgene wat er niet is en wij door Gods woord ontvangen en met geloof bekrachtigen en bevestigen en het vervolgens werkelijkheid zien worden. Dat wel. Dat mag je van mijn part Gods scheppende kracht noemen. Als een kunstenaar bezig is, dan schept hij een kunstwerk. Je moet niet zo schrikken van het woord. Als een kunstenaar bezig is, dan is hij bezig. En dan, je hebt wel van die schetsen van Rembrandt zijn er gevonden. En dan maakt hij van die schetsen. Zo moet het er ongeveer uitzien. En dan zie je al wat een kunstenaar het is. Hè, want met een paar potloodstreken zet hij het al prachtig neer. En daarna komt het echte werk. Maar hij verbeeldt zich al. Dat moet er zo uitzien. Daar komt dat hondje van de nachtwacht. En daar komt, je hebt dat die wel eens gezien, de prachtige schilderij. Ja, en zo wordt het gecreëerd. Zo wordt het gevormd. Je verbeeldt het, je denkt dat je het kunt en je ontvangt het. Broeders en zusters, Abraham kreeg de belofte van God. En ik heb dat in de vorige preek, dus nu alleen heel kort. Maar wat zegt God tegen Abraham? Abraham, kom eens naar buiten. Ik vind het zo mooi. God had alleen zijn woord kunnen geven. Abraham, je krijgt een kind, klaar, slaap maar lekker verder. In je tent. Ja? Maar wat zegt die Abraham? Kom maar even naar buiten. Kijk eens omhoog. Zie je wat God doet? De verbeelding. Zie je al die sterren? Ja? Zo zal jouw zaad zijn. Zo zal jouw nageslacht zijn. En Abraham. Dus wat doet God? God spreekt. God stond zijn woord. Abraham, zo zal jouw zaad zijn. Dat is Gods woord. God geeft de verbeelding. Kijk eens, Abraham. Zie je het? Zo zal het zijn. De verbeelding. En Abraham geloofde God en het werd hem tot gerechtigheid gerekend. Het schemaatje van net. Maak jij. We hebben hem goed onthouden. Dat is toch geweldig? Dit opent deuren, geestelijke deuren. Ik zeg het elke keer, maar weer ook ouder onder ons. Hoe zie je jezelf? Zie je jezelf als een oudere die eigenlijk niet meer zo goed kan? Is dat de verbeelding? Omdat je dat op dit moment misschien wel ervaart? Als je vermoeid bent, als je uitgeput bent, ook de jongeren. Deze week heel veel last gehad van vermoeidheid. Zeg, Heer, hoe moet het toch? Ik herken het wel als geestelijke strijd. Maar ik wil daar gewoon niet aan toegeven. Ik wil me focussen op wat God zegt in zijn woord. En er was een vrouw die had dringend gebed nodig voor pijn. En ik heb ook mijn excuus aangeboden. Ik zeg, joh, het lukte mezelf niet. Ik kon mijn hoofd maar net zelf boven water houden. Hoe moet ik jou dan meenemen als drenkeling? En daar had ze ook alle begrip voor. En daarna hadden we toch nog kunnen bidden. Wat heb ik maar gezegd? Heere God, ik weet niet hoe het moet. Want ik ben in mezelf zwak. Ik ben zo verschrikkelijk moe. En ik ervoer het als iets geestelijks. Maar ik kon er gewoon niet van afkomen op een of andere manier. Toen dacht ik wel, volgens mij kan dit nog wel eens een belangrijke preek worden. Dat heb ik wel gedacht. En daar word je op tegengewerkt.
Dat is een stuk geestelijke weerstand om het woord van God te verkondigen. Daarom ben ik zo dankbaar dat God me nu de kracht geeft om dit woord te brengen. En ik heb voor die vrouw mogen bidden. En de pijn zakt af. Ouder ook voor jullie. Zie jezelf als een Caleb. Ik kan het niet genoeg zeggen. Die zegt, ik ben 85 jaar, maar ik voel me nog net zo sterk als toen ik 40 was. Zie jezelf als een Mozes, die 120 jaar oud is en gewoon eens eentje de berg opklimt zonder problemen. En dan staat er, zijn ogen waren nog net zo goed en zijn kracht was niet minder geworden. Zie jezelf zo. Dat is wat God voor ons heeft weggelegd. Geloof dat Gods woord de kracht heeft om ons leven helemaal te veranderen. Waarom? Omdat God de schepper is, geliefd. Als je dit gaat zien, er zijn talloze verhalen in de Bijbel, maar dit is ook wel een heel mooi voorbeeld wat ik jullie hier wil onthouden. Er is een situatie van Paulus in het boek Handelingen. En Paulus heeft net schipbreuk geleden. En dat hele scheep is uit elkaar gevallen. En ze hebben gelukkig allemaal hout vast kunnen pakken. God heeft een belofte gedaan dat heel de bemanning veilig op land zou komen. En ze weten niet eens waar ze zijn. Zo duister en donker. En zo zijn ze de route helemaal kwijtgeraakt. Maar er is land. Op een gegeven moment komen ze bij land. Ze weten niet wat het is. En dan blijkt dat ze op het eiland Malta zijn. Daar zijn ze aangekomen. Nou, gelukkig worden ze daar helemaal verkleumd. Komen ze daar, maar gelukkig worden ze daar gastvrij ontvangen. Niemand is verdronken. Iedereen is veilig aan het land gekomen. En gelukkig zijn daar hele lieve mensen. En die zeggen, oh wat erg wat er met jullie gebeurd is. Kom maar, we gaan een vuurtje voor jullie maken. En dan kun je lekker warmen. En ze worden daar gastvrij ontvangen. Prachtig verhaal. Thuis kun je het lezen, Handelingen 28. En dan staat er iets, laten we maar met elkaar even lezen. Dan staat er in Handelingen 28 vers 2... De inlandse bevolking, ja, van Malta dus, bewees ons buitengewone mensenlievendheid. Want zij staken vuur aan, haalden ons alle erbij vanwege de regen die was gaan vallen en vanwege de kou. Ja, die mensen zijn helemaal verkleumd. En dan moet je kijken, Handelingen 28, vers 2 tot 6. En dan staat er in vers 3... En toen Paulus een bos takken bijeengeraapt had en op het vuur gelegd had, kwam er door de hitte een adder uit en die beet zich vast in zijn hand. Zie je het gebeuren? Ja, ze hebben daar een vuurtje gemaakt. En Paulus wil helpen en die pakt ook wat hout. Maar ja, dat beest, er zit een adder in, was eerst half in slaap door de kou. En dat wordt wild gestoord, breed gestoord door de hitte. En dat beest dat komt uit dat vuur zetten, terwijl Paulus er nog met zijn handen daarin zit. En hij pakt hem vast in zijn hand, maar niet zomaar zoals de meeste gifslangen even bijten en loslaten. Maar deze slang die blijft gewoon aan zijn hand vastzitten. En die slang die bungelt gewoon aan de hand van Paulus, terwijl die giftanden in die hand van Paulus zitten. En de Paulus doet met zijn hand zo. Ja, heel begrijpelijk. En dat beest valt eraf en wordt in het vuur geworpen. Mooi beeld, hè? In het boek Openbaring lezen we over de slang, de grote slang. Die zal worden vastgegrepen en in het vuur worden geworpen. Het vuur dat nooit uitdooft. En iedereen denkt nu, oh, nou gaat Paulus natuurlijk heel snel dood. Want ja, iedereen weet dat gifslangen levensgevaarlijk zijn. We weten niet precies wat voor soort dit is geweest. Dit wordt hier vertaald met adder. Ik zal daar straks nog even iets over zeggen. Maar iedereen denkt dat hij zal gaan sterven. En dan staat er een Grieks woordje. En dat is een beetje een apart woordje waarom hier ook echt over adder wordt gesproken. Want het normale woordje dat in de Bijbel gebruikt wordt voor slang is het Griekse woordje ophis. En dit woordje is echidna. Je mag dat van mij vergeten, maar dan, ik noem dit even omdat je daarmee ziet dat er twee verschillende woorden worden gebruikt.
Je hebt slang, ovis, en je hebt dit specifieke beest, adder, Egidna. En het apart is dat de Heer Jezus deze twee woorden in één zin gebruikt in het Matthäus-evangelie. Dan heeft hij het over de Farizeeërs en dan zegt hij slangen, en daar staat dan ovis. En dan zegt hij addergebroed, en daar staat Egidna. Heb je hem? Ja. Oh nee. Matthäus 23 vers 33. Heb je hem niet? Ben ik hem vergeten? Dan weet ik niet wat de fout is gegaan. Maar goed, neem het dan maar van me aan. En dan kun je thuis nalezen. Matthäus 23 vers 33. Daar staat slangen. Ovis staat dan in het Grieks. Addergebroed. Egidna. Hoe zou u aan de veroordeling tot de hel ontkomen? Weer die slang, die Egidna, die in die hel gegooid wordt. En iedereen zit naar Paulus te kijken, want dat venijnige monstertje, dat hangt aan zijn hand. En het aparte is dat in de Griekse mythologie er een afzichtelijke godin is, die een vrouwenlichaam heeft, maar die de rest van haar lichaam, net als een zeemeermin, dat ken je dan wel, dat beeld, maar dan heeft ze geen staart van een vis, maar ziet ze er met de rest van haar lichaam uit als een slang. Dus een enorme slang, een beetje als zo'n anaconda, zo'n grote slang, en dan met een vrouwenlichaam erop. In de Griekse mythologie. En hoe heet die vrouw, hoe heet die godin? Egidna. Het is dus ook iets geestelijks. Het is ook iets demonisch. Paulus heeft net overleefd dat hij die schipbreuk ging leiden. We weten uit de Bijbel dat die geesten van het water ook vaak demonische krachten zijn. Die hebben daar Paulus aangevallen om te voorkomen dat hij het evangelie verder ging brengen. Paulus overleefde door een wonder van God. En de duivel denkt, ik moet dat werk nog eens even afmaken. Ik stuur mijn Egidna. En die pakt hem bij de hand. En die denkt van, nou heb ik hem te pakken. Het addergebroed. Een geestelijke aanval. De zoveelste op Paulus. En dit is een vasthoudend type. Daar zie je het ook aan. De duivel laat niet zomaar los. Sommige mensen vragen mij, waarom duurt het zo lang, die bevrijding? Ja, omdat de duivel soms zo'n Egidna is. Zo'n vasthoudend type. En dan mooi om te zien hoe Paulus daarop reageert. Iedereen zit te kijken, oh, als het nou maar niet doodgaat. Maar ja, ik heb eens even zitten lezen wat je allemaal kan krijgen van zo'n slangenbeet, van dit soort. Nou, daar word je niet vrolijk van. Hij had eerst kunnen gaan braken en zijn bloed kan stollen. Want dat gif zorgt ervoor dat bloed een heel andere structuur krijgt. Hij kan ademhalingsproblemen krijgen. En hij kan uiteindelijk stikken en daaraan sterven. Maar wat had de Heer Jezus gezegd? En dat wist Paulus, geliefde. Heb je die tekst dan ook niet? Markus 16, vers 18. Oké. Daar staat, deze tekenen zullen de gelovigen volgen. Ik heb het even tussen haakjes gezet, want dat staat in het vers ervoor. Slangen zullen zij opnemen. En zelfs indien zij iets dodelijks drinken, het zal hun geen schade doen. Op zieken zult ge de handen leggen en ze zullen genezen worden. Lucas 10 vers 19, wat staat daar? Zie, ik heb u macht gegeven om op slangen en schorpioenen te trappen. En tegen de hele legermacht van de vijand. En kijk eens wat er staat. Niets zal u enig kwaad doen. Paulus weet dat, hij weet de woorden, hij kent de woorden van Jezus. Hij was daar toen niet bij, maar het hebben de discipelen aan hem doorgegeven, vast en zeker. En in die kracht is hij gegaan. En hij weet, nou ben ik gepakt door een slang. Oh, wacht even. Wat zegt nou de hele wereld? Wat zegt nou de arts? Wat zegt de werkelijkheid? Wat zeggen de mensen die niet in God geloven? Ik heb het deze week weer veel gehoord. Ja, ik heb last van mijn luchtwegen, zei ik dan. Sorry tegen mijn klanten. Ja, het heerst. Ik heb het denk ik wel 7 keer gehoord. Het heerst. En dan zeg ik elke keer, God heerst, Jezus heerst, zeg ik dan.
Die ziekte heerst niet over mij. En ik weet dat ik niet het eeuwige leven hier op aarde heb. En ik hoop ook dat ik niet door een ziekte uiteindelijk om het leven zou komen. Want ik geloof met mijn hele hart wat hier staat. Ze zullen op zieken de handen leggen, ze zullen gezond worden. Al zouden slangen je bijten, het zal je geen schade doen. Niets zal u enig kwaad doen. Dat is Gods woord. Maar dan hebben we het dus weer. Kijk, als Paulus nou hier gebeten wordt door de slang, en hij weet wat een gifslang doet, en hij ziet het soort, en oeh, dat is die gevaarlijke. Oeh, dat is die, hoe noemde ik het net ook weer? Die Egidna. Ik ken ook al die woorden niet uit mijn hoofd. Dat is die Egidna, dit soort ken ik. Heel apart dat de Bijbel specifiek het soort erbij noemt. Had ik kunnen denken, oh, wat gaat er nou gebeuren? Oh, wat voel ik nou? Oh, dadelijk, zo praten mensen ook, hè. Straks word je ziek. Je hebt het vaak gehoord, hè. Ik heb jullie genoeg gewaarschuwd om dat niet meer te zeggen. Doe een sjaal om, straks word je ziek. Wat zeggen jullie dan? Ik word niet ziek in Jezus' naam. Ja? Dat hebben jullie allemaal al geleerd. Ja, want je ziek hangt niet van een sjaal af. Wel van shalom, dat is weer wat anders dan shalom, ja? Oké. Okay. Shalom, ja, amen, zeg je dan. Leg het voort en zomer uit, doe je shalom. En zeg je, ja, ik doe shalom. Ik ga onder die vrede van de Heer. Die doe ik om. Als een harnas, als een scherm. Maar gemeente, Paulus had deze afbeelding in zijn hoofd kunnen maken. Dat hij dadelijk helemaal schokkend en met schuim op zijn mond van dat slangengif op de grond ligt. En dat hij ademhalingsproblemen krijgt. En dat die hand aan het afsterven is en helemaal zwart wordt. Heb je wel eens beelden gezien van mensen die door slangen gepakt zijn? Het is verschrikkelijk. Zijn er wel vaak de zwarte mamba's en dat soort tuig, dat is dan nog erger. Maar dit was ook geen lievertje. Dit was geen lievertje. Dit was een monstertje, hebben we net gezien. Dit is geestelijk. Reken maar dat gif, die slang heeft hem zo vastgehouden. Daar zit ook nog verschil in. Ja, want ik heb vroeger daar ook in verdiept. Maar als slangen een keertje bijten, dan hebben ze genoeg gif om zo'n muis of een rat te kunnen doden. Maar er zit altijd nog meer gif in. Die slangenmelkers die het gif nodig hebben om medicijnen te maken, die laten hem dan bijten, dan zie je het meeste komen. Maar daarna kunnen ze nog een paar keer en dan komt er steeds toch nog weer eventjes wat uit. En dan hebben ze weer een dag nodig om dat aan te kunnen maken. Ja, maar er zit meer in dat beest nadat hij een keertje gebeten heeft. En dat beest dat pakt hem, maar hij houdt hem vast. Dus al dat gif zit in het bloed van Paulus. Reken maar dat hij het geweten heeft. En opvallend, hij besteedt er helemaal geen aandacht aan. Hij had van zichzelf, oh, wat moet ik nou doen? Mensen, help mij. Kan iemand dit hier afbinden? Daar heb je ervoor komen dat helemaal niks... wie kan het, hoe heet dat, een tourniquet? Wie kan dat aanleggen? Gauw, riem, om mijn arm heen. Ah, ik voel het al. Beetje zo, ja. Waar is het infuus? Wie heeft er antigif? Zo gaan mensen reageren, geliefde. En dan heb je een beeld van jezelf als iemand die door zo'n slangenbeet uiteindelijk doodziek wordt. Wat denk je wat er dan gebeurt als je zo'n beeld van jezelf zou hebben? Dan word je ziek. Wat zegt Paulus? Niks. Mensen kijken naar hem en ja, ben je niet in paniek? Hoezo, waar heb je het over? Hij besteedt er nul aandacht aan. Waarom niet? Omdat hij weet wat Jezus gezegd heeft. In mijn naam zul je slangen vastpakken. En als je gebeten wordt, het zal je niet schaden. Hij ziet zichzelf als een overwinnaar. Niet uit hoogmoed. Maar omdat hij gelooft in zijn God. Eén voorbeeld nog. Het volk Israël is bij het beloofde land aangekomen. En er worden verkenners erop uitgestuurd. En ik heb dit voorbeeld vaker gebruikt, maar hij is op zoveel terreinen van toepassing. Er worden 12 verspieders erop uitgestuurd. Waaronder Jozua en Caleb. Ze gaan dat beloofde land stiekem binnen. Ze zien daar een geweldig land. Ze zeggen daarna, het is een land dat vloeit van melk en honing. En ze komen met een
tros druiven terug. Nou, die is van hier tot de grond en zo breed. En ze kunnen hem met eentje niet dragen. Dus ze doen hem aan een stok en met twee mannen dragen ze die druiven. Zo vruchtbaar is het daar. En ze zeggen nou, het is echt een geweldig land. Er is niks van te zeggen. Maar we kunnen het wel shaken. We kunnen het wel vergeten. Dat zeggen de 10. En Jozef en Caleb zeggen, hoezo kunnen we het wel vergeten? Waar heb je het over? Het is een geweldig land. En God heeft het ons beloofd. En we hebben het nu gezien. En we geloven dat God het ons gaat geven. Zie je wat er gebeurt? We hebben Gods woord. Ik geef jullie het beloofde land. We hebben het gezien, dat is de verbeelding. We hebben het met onze eigen ogen gezien. En we zien en reken maar dat ze zichzelf daar al zagen lopen met hun schaapjes, met hun kinderen, met hun nageslacht. Jozef en Caleb hebben daar rondgelopen. Oh, gaaf, en dan ga ik daar dat doen. En dan ga ik daar dat. En dan kunnen daar mijn schapen zijn. En dan ga ik daar die, kijk eens daar die druiven. Dan ga ik daar wijncultuur ga ik daar verbouwen. En ze zagen het al helemaal voor zich. Ze hebben het daar gezien. Ze hadden het woord van God. Ze hadden de verbeelding, terwijl ze daar door het land heen liepen. Daar loop ik, daar lopen mijn kinderen, daar loopt mijn nageslacht, daar lopen mijn schaapjes. En ze hadden het geloof. En wat zeggen die andere 10? Mooi land, niks van te zeggen. Maar wij hebben reuzen gezien. En we hebben gezien hoe ze bewapend zijn. En we hebben gezien hoe sterk ze zijn daar. En hoe alert ze zijn. We maken geen schijnvakantie. Hebben die reuzen gezien? Ha, één reus kan wel 100 van ons doden. Zonen van Enak. We hebben geen schijn van kans. En wat gaan ze doen? Ze gaan het tegen het volk zeggen. En ze gaan allemaal janken, echt letterlijk janken. Oh, dit en Mozes, waar heb je ons aangedaan dat je ons helemaal hier gebracht hebt door die rotwoestijn? Laten we een andere leider aanstellen en dan gaan we wel terug naar huis. En aan jou hebben we helemaal niks meer. Ze willen hem stenigen op een gegeven moment. En Jozua en Caleb, die hebben geloof. En wat zeggen die andere 10 dan? Wij zijn in hun ogen als sprinkhanen. Wat was hun verbeelding over hunzelf? We zijn sprinkhaan. Als je jezelf ziet als een sprinkhaan, wat kun je met een sprinkhaan doen? Krak. Zo, dat geluid. Wat kun je met een sprinkhaan doen? Als hij rondvliegt, je doet even 2 keer zo tussen je handen en je hebt hem te pakken. Moet je daarna wel je handen wassen. Maar dat is hoe ze zich zagen. Een sprinkhaan. Wat denk je wat er gebeurt als je jezelf ziet als een sprinkhaan? Dan kun je ook niet winnen. En wat gebeurt er? Ze komen het beloofde land. Komen ze ook niet in. Geliefde, je kan negatief voorstellen en je kan positief voorstellen. Je kan je vasthouden aan Gods woord. Of je kunt Gods woord aan de kant zetten omdat de omstandigheden van het leven anders zijn. Je kunt Gods woord geloven of je kunt het aan de kant leggen. Maar als wij onszelf blijven zien als zwakkelingen, als onderdeurtjes, als sprinkhanen, als zwakkelingen en verliezers. Dan kan God niet door ons heen werken. Dan blokkeren wij de werking van God in ons leven. Weet je, en dan ga ik eindigen hoor. Als wij zeggen, ik, in mezelf ben ik zwak. Dat klopt. In mezelf ben ik zwak. Dat zegt Paulus ook. Ik weet dat in mij... Dan zegt hij erbij, dat is in mijn vlees geen goed woord. Maar hij zegt ook, maar in dit alles, in alles wat ik in mijn zwakte moet ondergaan, ben ik meer dan een overwinnaar. Door hem die mij heeft lief gehad. Geliefde, 2 manieren waarop je jezelf kan zien. Combinatie van Gods woord. Verbeelding en geloof. Die werkt dus ook in de negatieve zin. Ik hoop dat je dat hebt gepakt. Het kan namelijk ook betekenen, de dokter zegt iets. Je bent ongeneeslijk ziek, dat is het woord.
De verbeelding, ik zie mezelf als doodziek, liggend aan het infuus en aan de morfine. En dat geloof ik wat de dokter zegt. Snap je wat ik bedoel? Het werkt naar twee kanten uit. Of zeggen wij, we hebben Gods woord, door zijn striemen ben ik genezen. Ik verbeeld me dat ik gezond en sterk ben. En dat ik heel die ziekte heb overwonnen. En ik geloof in Gods woord. Twee wegen. Een weg naar teleurstelling. En een weg naar overwinning. En welke weg kiest u? In Jezus' naam. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Heer, wat een buitengewone zegen in onze